wiezeavond is al een beetje begonnen. Maar de extra wiezeavond van ik zeg maar 22 keer 1. Dat kan je ook, hè. Ik kan ze ook 2 keer 11 zeggen. 2 keer 11 is een feit. We hebben het allemaal volgehouden. Het heeft feutjes gekost. Het heeft vergaderingen gekost. Het heeft spangen. Maar vooral heeft het veel beer en gezelligheid gekost om dit vol te houden. En jongens, dan mogen we eens even gewaard op zien. En wie van dat ook hebben beleefd. En wie van dat ook hebben volgehouden. Beetje applaus voor zichzelf. Wies. We zitten in een club van weinig beurt en veel drinken. Maar in de vorige keer, 1 keer 11, hebben we toch één in de bier gehad, hij gaat meer beurt. En dan wil ik vanavond het woord tot ons richten. Mark, kom even naar voren. Buiten, moet ik daar recht toe komen? Ja, dan weet ik, dan pak ik wel een beer met hem. Kom hier. Kom maar, we staan met de wiezen bijeen, hè, van de weekend ruimte. Want dat podium, daar hebben sommigen die een trauma van. Oud-kroonprins Bert de Eerste. Oh, die hoort helemaal niks. Oké. Dat podium, daar hebben sommigen die een trauma van, hè, Bert. Samen met Lola Lee. Help. Lola Lee. Goed, 2 keer 11 jaar Wiesemans nu. Het is bijna half 10, dat is geen speech geweest. Ik heb 3 kwartier spreektijd ingekocht bij Igor. En dat jongens, we gaan er mee, hè? Maar als ik zo met sommige mensen al heel veel uren zich gaan in bewust van de geschiedenis van de Wiesemans. Het feit dat ze ooit zijn opgericht in de hoeskamer van Ronswelde. Op de 12 feesten ter ere van de 12,5-jarige getrouwd zijn. Ze waren net klaar met de buurtvereniging en Ron Rons zei van ja, we moeten het toch gaan doen. Ja, wat dan? Ja, dat weet ik niet eens. Ik weet wel een naam. De Wiesemansie van de Kroon. Oké, zijn je verder schoot, door van met. Wat gaan we dan doen? En bij Kinterbie wordt het zeer vooral. Ze zijn voor ooit begonnen op een carnavalsvrijdag met 7 man. En vraag je toen witte t-shirts met een oprecht Wiesemansie van de Kroon. En dit zijn 7 en 7 door, toen was carnaval in Groningen getrokken. Van café naar café en vooral bij de Anno geweest, maar toen altijd actief te worden. En op de weg terug, het wegje naar de kerk toe. En veel met armen ben niet er veel om. En veel mensen die komen precies op de stoep hadden. Daar je de bult van niet te toon hier over een week lang. Dat gaf een beetje de toon aan wie er zo door met de Wiesemansie. Wat zullen we nog eens vertellen? Want natuurlijk niet alles kan verteld worden wat gebeurd is binnen de Wiesemansie. Met name de München-verhalen, ja, daar zijn wel heel veel foto's van, maar de rest zal ik maar besparen. Nette foto's. De nette foto's, ja. Maar ik geloof niet dat we ooit geen nette foto's gemaakt hebben. Maar het was in ieder geval altijd een club vol van gezelligheid, deelname aan de Grijpse carnaval, heel veel optochten hebben we metgetrokken. Er is zelfs een keer geweest dat er 2 man van de Wiesemansie in de optocht metgingen en de tweede prijs wonnen in de categorie middelgrote groepen metwagen. En dan met 2 man. En joh, wat had je voor in de pien, joh? Ja. Maar zo zijn we er vele malen met geweest, ook voor de kroonprinsen, kroonprinsessen, altijd met geweest in de optocht, altijd het donderpret. En dan op zondagavond het rekenlandstukje filmpjes die hoe die allemaal weg zijn. Maar het wordt wel helemaal leuk. Ik mis eigenlijk hè, want ik ben niet namens mezelf. Ik ben namens de federatie van oud-presidenten Wiesemansie. In het kort is dat een FOP Wiesemansie. FOP. Maar een oud-collega van Lintjeuvel, daar je ook hier verwacht, en daar je belooft dat er zou komen, maar ik zie hem niet. En nou is je dat het veel te laat. En de vertering op februari. En weer als oud-president heb ik gedacht van ja, we moeten toch gaan doen, gaat met een boodschap, gaat zinvols en ja, hoe denk ook het moet zich aan het huppen. Want wie de Wiesemansie Lintjeuvel begoos, heel erg geduurd door Ronswelde en mij.
Zijn zo de hele tijd begoest, maar wie ze eenmaal zo goed worden, dan kreeg een prachtig t-shirt met op een afbeelding van de denker van Rodin. Een mooi beeld. Ja, dat was een symbool. En Wiedemanse Kronkel hebben we eigenlijk nooit een symbool gehad. We hebben het maar geprobeerd. We hebben zelfs Ruud van Wes een ontwerp laten maken. Maar dat ligt er nog eens op. Eigenlijk komen we tot de conclusie. Dus eigenlijk nu met 11 jaar is er nog steeds geen symbool voor de Wiedemanse van Kronkel. Nou, namens de federatie heb ik gedacht, we moeten toch die jongens goed helpen, want de stilstand is teruggang. En wil ik eigenlijk de twee oprichters, de Ronnies, vragen om dit te gaan doen pakken. Ronnie, kom maar. Even wachten. Want wat kies je nu voor een symbool voor zo'n club? En ik heb heel lang met mijn goede vriend en oude collega Annie gekald. En Annie zei, het maakt niet goed wat ze deed, is, maar het deed ook allemaal geen zin. Nee, dat ook wel gelingen, maar ook wel het geld proberen. Maar hij zei, wat ze ook deed, pak een kost dan geen uur. Want hebben ze ooit gedaan, dat willen we gaan. Daar hebben ze genoeg van. Ja. Dus hebben we met de federatie in het Verstandenland afgezocht van een passend symbool voor ik. Ja, er zit geen maar er is ook een verbond van oud-vorsten. Dat is beter. Vorsten aan de grond. Dus man, doe je best. Ben er voorzichtig mee, want het heeft kapitaal ingekost. En de bommen zitten er. Ja, alleen. En ik geef op al goeie. Poef! Doe eens een beetje stelling overrekenen. De mensen gaan over die twee vertellen. Stop! Als er niks mee gelooft, dan ben je dit vol te kan hebben. Nee. Dat is een keer. Komen ze zo weer binnen? Nee. Dat is een slim zin ze niet. Zoiets. Dat is voor de grond gelegd. Jongen, wees dat doen. Zet ze weer eigenlijk boze muziek. Ja, wacht, was het wachten. We hebben de doos opgemaakt. Houd hem goed vast. Ja, ik ben gewoon niet niks van de robot van de ik wil even dit zien. Ik vind het raar. Oké. Ik wil het niet leggen. Er zitten een paar stenen in. Ja. Die leggen niet zo leuk van die krokodillen, grapjes. Wat een origineel doen. Ik snap het niet helemaal. Ik snap het niet meer. Nee, dat is puur bedrog wat ze moeten doen. En de gezet doet 1974. Plastic. Ja. Maar er zitten ook waardevolle cadeaus, dus moet je even goed zoeken. Ik ga geen gogen ingeschat, ik denk binnen 10 seconden hebben ze die al gevangen, maar dat is toch niet zo. Nou, weer terug op de ik denk dat we gaan op. Leg eens neer, leg eens Oh neer. ja, die moet ik nu horen natuurlijk. Wat een wonderlijk. Dat is een gokken, ja. Joh, je spaart voor je cadeau, wat doe je? Leg tussen de vliegers in. Haha. Laat het maar zitten. En je snapt niet wat de bedoeling was, want ik dat geen genoeg leggen. Ja, dat is delicaat spullen, dat moet je goed inpakken. Dubbel genaaid, heel bij. Nog een uur. Toch een uur. Nog een uur. Toch een uur. Ja, inderdaad. Toch een uur. Dankzij mijn vriend Adi is het toch een uur geworden. Maar het is niet zomaar een uur. Het is een multifunctionele uur, zoals je ziet. Want je werd ook door de overheid gewaarschuwd dat voor alles vuurwerk moeten zitten. Kersen in huis, water in huis. Ja. Zoals je ziet, deze uurtjes hebben ook een lontje erin. Het is geen kers. Het zit boem als je er maar steekt, dus ben er voorzichtig mee. Laat gewoon. Ik weet dat je als je hier zit 2 tafelen gebruiken, dan staan we om 2 uur.
En koester ze, en misschien als ik dit 3 keer 11 wil, dan wil ik ze Gertrudse. Dat ze nog steeds volstuk ergens liggen hier. Ja, Gerrit nog, maar wacht even, ik ben niet klaar. Meneer Roy, als u ook even de aanleg wil, want u komt hier aanlopen en u hoort niet door de Raadhuisstraat schreeuwen, de wieze man. En dat is het, dat raakt me heel diep. Deze club, het wieze monster van de kronkel. Geen wieze man, geen vieze man, wieze monster. Dat is de naam, bedankt door Ron Mols en die steeds gekoesterd wordt. Jongens, proficiat. Ik ben er niet klaar. Ik moet die vrouw heb ik heb gevraagd om aan de surf te zetten. Ja, zeg ik wel. Nee, ik moest even mededelen dat de dames van de Wiesemansie ook een attentiewerk hebben. En die willen zich nu een aanbieden. Ja. Tot een microfoon hier. En ook voor de 2 oprichters. Oké. Oplichters! Ik zeg alles wat u veel zegt. We zijn een beetje nerveus, hè, jongens. Nee, maar je bent met een aandacht te stellen. Ik ben gewoon niet weg geweest. Hoe is het daar? Ik heb je gehad. Ronnie, ik ben weg geweest, hè. Dat was ook een avontuurtje, hè, joh. Mooi, hè. Zie dat even niet. Hoi, dank je. Dit is een spannend momentje. Wie wil terugletten? Doe het ook! Duitsland! Oh, dank u wel. Zoene! Wie verneemt het toch? Ceremoniemeester, mooi dit geveeld en denk dat we hebben. En ik hoop dat er nog veel speeches komen vanavond, maar dat is nog veel. Nee, dat gaan we voor doen. Morgen, oud-president. Oude Fopper. Ja, dankjewel. Bert zei er juist tegen mij, dat het jaar nog weten tegen de oude. Om geen bijen aan te hebben met een optocht. Het is niet toch in de kerk, leuk. Toga! Dat is hetzelfde, man. Ja. Dat is nog iets die zo'n zwart vlees. Die veranderen een broodje. Jongens! Sinterklaas ging er ook niet vanavond, hè? Hij is onder de... Hij smalt! Hij smalt? Hij is er zeker in de show gekomen, hè? Dat weet ik wel. Gooi het tweede plekje, want ik kreeg niet nog iedereen komen, hè? Zukje. Dankjewel. Hoi. Keep it away. Ik vind het geweldig. Dames,
t-shirt is... de t-shirt wil nog warme Henning vangen. Voor nu, bedankt. Zo kunnen we nog een keer casual even gaan. Als het oude was, is het ook Henning en sportschool. Dames, fantastisch. Geweldig, super bedankt voor dit cadeau. Dankjewel. Om de t-shirt nog even aan te trekken en ze bedankt je. Want ik ben toch zo groot zoals voor u. En ze er niet bij zit.